Westergaarden. Moet eens wezen. En dit ben Ierlingen. Maken ze er weer een terrasje van? Nu komt de zaak binnen. Nou, een beetje coulage nou. Hè? En als de paarden allemaal binnen zijn, dan moeten jullie streng worden. Ja, doen we dat. Dan heb je hem dus D2, D3, C3 en C2. Jo binnen je het echte gastheer. Ja. Ik doe mijn best. Maar je kijkt net. Ja, gastheer. Ja, een beetje wel, ja. Ja, jo ontvangen de meesten en de hinders. Ik ontvang de mensen en de hinders, ja. En de mensen die komen natuurlijk terug de hoofdingang, hè. Dit is de achterdoor. Ja. Wat is jouw taak deze dagen? Nou, ik ben stalmeester. Tegeven met mijn dochter. En ik moet dus zorgen dat de mensen een plakje hebben voor hun hinder. En dat een beetje het zin is. Rust. Ik ben steeds niet veranderd al die jaren dat je hier staat. Alleen nog haren zijn witter geworden en grijzer. Zorgen, hè? Nee, dat geloof ik niet. Nee. Hij verandert weinig. Ja. Het is de mensen die het zien komen. Mensen die je één keer in het Iers joggen, die je op orenhienstevenementen met zien komen. Het is alle jaar een beetje kunde. Hoe gaat het? Wat hij het heden bij Dijn? Het is eigenlijk een beetje een reunie. En hoe lang doe je dat al? Ja, die vraag wordt me wel vaker stellen. Ik weet het net. Lang, ja. Ik denk dat de eerste hienstekeuring hier overdekt houden is in 1964. En toen in de eerste jaren waren het in de Frieslandhal houden. En op een gegeven moment is naar het evenementengedeelte gegaan. En ja, toen kwamen er boksen. En toen wou ik een stalmeester hebben. Nou, hoe lang had dat nou krektlien is? Nee. Ik weet het echt net. Tjalling de Boer, ja, zij zien dus. Oh ja, sorry. Nee, had je net West. Nee, maar hij hier hoor, maar hij bij jou is. Nou, net bij een van u beiden. Oh. En dat zal toch matten. Het leuk vinden om zo'n stal goed in te delen en het de meesten uit cent te maken. Als je dat leuk vindt, ja, dan... Dit ben echt dagen, je leef je niet daar. Je beleef je ze. Nou ja, en dan maar even afkicken. Vroeger dan die ik dit werk bij Indoor Friesland. En dan ging ik altijd de man die ze even hinnen. Want dan weer in de tribune zou brutsen en dan zie je die berg rotzooi lezen. En dan weer het in één keer kwijt. En nou, zo slim is het hier net, maar ja. De snijden is voor het verwerken en man die dan... geven we mij de normale dingen aan de gang. Goeiedag. Goeiedag. Autoskien. Ja, nou, wat schijn direct. Ik ben direct even voor dat. Aha, we zien hem hinnen. Helemaal snits. En waar dit? Waar bist u? Je aan de vraag wie je best. De paken zit er. Ja, ja. Wij zijn van Heerpaard en we vregen u zo af van wat mensen van het komende jaar verwacht zien. Oh, dat weet ik nog net. Het kan van alles gebeuren. Nou, dat... Heb je een plan? Nee, hè. Nee. Wat heeft er? Is de auto nog even wat meer keer maatje? Deze. Goeie hulp? Ja, ja. Als dit er net weet, dan ben ik verlegen. Ja, ik ben ook verlegen, maar... Hoe dat zo? Oh, zijn werken, hoor. Pas je altijd op? Ja, ja. Ja, dan is met hem zat te werken, hoor. En dan is je nooit dat. Dan vragen we maar op, bij oppassen, hoor. Nou, mooi werk toch? Ja, prachtig, man. Hey, je hebt wat om handen en hoor door je daar, ik haast niks, hoor. Kan weer. Nou, ja,
En mooi hand. Ik heb het niet. Ja, dat werkt. Dat, Zo. hij vlogt eens even. Wat zei je? Hij vlogt eens even. Van wie had er dat? Nou, net van mij. Dat er op de dik met zijn kameraad, noemen we dat. Ja, dat er dan maar een boaatje neer zit. Maak hem wel eens open. Ja, dat moet je direct, ja. Je weet er vanzelfs net wat 2016 brengt, maar wat hoop je? Geen idee. Helemaal geen idee. Geen wensken? Nee. Het is me al hier wel best en goed dat de chauffeur zelf wat het wordt.